Auke Wietse Bosma, meewerker van Omroep Friesland, komt al jaren op het festival. Hij volgt er de nieuwste trends. En dit jaar is hij onder andere benaaid naar Audio Adam. Een Fries gangsterband die het alroende hier aardig aan het tropbrekken is. Zie je onder andere optredens bij 3FM en bij De Wereld Draait Door. Het concert bij Eurosonic met een stap worden naar een groter podium. Hartstikke spannend dus voor die jongens. Ja, Marcel. Hoi, ja. Ja, Auke Wietse, Omroep Friesland. Audio Adam, ja, daar ben we nou op ziek. Waar bist je, want het is een immens groot terrein. Oké, ik ren even terug. Ik weet net dat ik... of ik je zie... Ja, oké, we zien elkaar. Daar is Marcel van de band. Ja, goeiedag. Marcel, Auke Wietse, Omroep Friesland. Hi, welkom. Goed, nou, op zoek naar Audio Adam. Op zoek naar Audio Adam, ja. Beetje voor het concert, hè? Ja, ze zijn echt rete zenuwachtig. Nee, dat is de derde show al deze week, maar zijn ze gaat voorbereiden. Niet struikelen hier. Hallo, Auke Wietse, Omroep Friesland. Hoi. Hoi. Hallo. Hoi. Hallo. Auke Wietse, Omroep Friesland. Hoi. Hallo. Goeie. Wat bedoel je zo ook van tevoren? Ja, even rustig opbouwen, hè. Dus een beetje, ja, indrinken, een beetje wetter, bierken, gitaar stemmen. Dat werk. En hoe belangrijk is dit, Sisma, dit optreden? Eurosonic is voor u wel heel belangrijk, ja. Het is alweer een begin van een nieuw hier en je bent een protte programmeurs en ja, dus kiest hij weer in presenteren. Dat telt wel even mee. Jazeker, ja, dus we blij het weer staan. En is dit dan er even erop of eronder, even 200% gas? Knallen, zeker. Wel, het is een showcase festival, dus dat betekent dat je mag en kan presenteren voor boekers en pluggers en labelhouders en wat dan ook. En als het goed is staat het zo jogvol met die lui natuurlijk. Maar ja, dat is wel de bedoeling, dus ik hoop dat we hieruit heel veel festivals mogen gaan spelen. Zeker, ik denk dat dit jaar wel een stuk beter zijn geworden weer. En vorig jaar was het ook te gek hoor trouwens. Ik kom hier al laatst zien hier en elke keer ben hier honderden bands uit heel Europa. En die hebben niks presteerd en die willen alle de allerbeste worden van heel Europa. Nou, en Audio Adam is hier van hun. En ik ben heel benieuwd dat zij boppen dat Mayfield uitstekken kennen. Ben zij nou de beste van Nederland, de beste van Europa? Ik weet het net, we zullen het zien. Ze mij het bewijzen. Een klein meidje? Er is hier een meisje voor. Nee. Ik heb het zelf nog weer. Ja, het podium is een beetje wankel, dus als het hier losgaat dan duwt het versterker de microfoon weg. Ik heb het gevoel dat die speaker van mijn versterker opgeblazen is. Want ook al houdt het drive helemaal dicht, dan nog is hij echt super overstuurd. Wat wij vielen, dat vielen de bandleden van het moet even gebeuren deze 3 dagen. Dat heeft als taskoger een beetje. En ja, Audio Adam had het natuurlijk helemaal, joh. Die maakt het weer meidje en wij zijn erbij. What is happening to me? Ik ken ze helemaal niet. Nee, ik heb er nooit van gehoord. Echt enthousiast nu. Ja, ik vind het echt wel leuk. Ja. Blijf je ze volgen? Nou, ik zal wel op YouTube gaan kijken. Te gek dat we hier mogen staan. Dankjewel al die mensen die ons in 2012 hebben gesteund. Ik weet dat jullie hier zijn. Ik zie jullie wel staan. Dankjewel. Dankjewel alle mensen die ons in 2013 misschien gaan steunen. Wij zijn Audio Adam. Veel plezier vanavond nog.
Jasper, en? Ja, oh heerlijk man. Wat een feest hè. Woe. Je meent aardig te pakken hè? Ja, voor mij wat toch? Zeg het leuk uit? Nee ja, ja, dit is lekker. Daar is een bak energie van. Oh, ontzettend. Ik ben nog een beetje shaky hè, dat was dan mij irriteert. Bierken en dan... Wat een volle baks is. Heerlijk, ja. Nee, dat hier van tevoren nooit verwacht, net op deze manier. Maar dit is natuurlijk, dit is heerlijk, dus voor u is echt fantastisch. Ja, te gek. Het was helemaal vol, de tent was helemaal vol. En ja, de mensen stonden echt allemaal te springen met het laatste nummer. Daar is het nummer ook voor bedoeld. Maar dat weet je natuurlijk nooit, want dit is natuurlijk gewoon echt een serieus festival. Misschien wel de grootste van Europa of zo, ik weet niet. Maar dat, was, ja, dat ging wel los, ja. Van mezelf dan ben ik bijna niet meer aan het opletten dat ik eigenlijk moet spelen. Dan denk ik, vet, dit wil ik gewoon en dit is gebeurd. Dus je moet meteen even concentreren dat je eigenlijk gewoon een optreden aan het geven bent. Gewoon de muziek, de energie wat ze hebben op het podium, het is gewoon leuk. Maar jullie kennen ze goed? Nee, we hadden eigenlijk... Het is een goede indruk.